De gemiddelde Frieske vrouw is 1,69 meter lang. Ik ben daar 1 centimeter kwatter. De gemiddelde Frieske man is 1,82 meter. En Koenraad, met 2,10 meter, helle dat gemiddelde goed naar boppen. Koenraad Balt komt uit een lange familie. Zijn heid, mem en broerke binnen ek alle keer groter als 1,84 meter. En dat langwezen had ze nou en dan zijn voordeel. Nou ja, het is natuurlijk reuze makkelijk. Je kan overal bij. En bij concerten zie je altijd alles. En de nijdiel? Ja, in vliegtuigen zit je meestal wel heel erg krap. En kleren kopen is wel een uitdaging af en toe. En ik denk dat meesten ik wil naar jou joggen als je street rennen. Hoe is dat? Nou, de ervaring is dat mensen heel graag tegen mij opkijken, inderdaad. Ja, maar ja, ze kijken je vaak na, dat klopt. En krijg je dan ook nog wel eens termen naar de holle slingeren? Nee, eigenlijk niet. Nee, het zijn meer de kinderen waar je dan in één keer van hoort van... Oh, mama, moet je eens kijken hoe lang die meneer is. Maar dat is het ook wel, zeg maar. Als ben waard Koenraad wel respekten naar zijn lengte... toch zou er nou geen centimeter lietser wezen willen. Nou, voor klerenkoop zou inderdaad 5 tot 10 centimeter korter wel ietsjes beter zijn, inderdaad. Voor de rest zou ik geen centimeter korter willen zijn.